Hallo mensen van Het Games. Leuk dat jullie kijken naar weer een nieuw gameplay van Mafia City of Lost Heaven. Waarbij we de vorige keer een fucking verminkte, mislukte missie deden. We moesten Sergio Morello doden en dat deden we op twee manieren. Want de eerste keer mislukte. En de tweede manier ook. Want eerst gingen we in het restaurant proberen hem te doden. En daarna onder de auto, een bom onder zijn auto. En maar dat mislukt al twee. We hebben twee onschuldige mensen gedood. En ik weet eigenlijk niet waar ik heen rijden. Ik moet even kijken. Oh ja, ik rijd wel goed. In ieder geval, ik moet nu hem proberen te doden in de Rainbow Garden Restaurant. Met Pauli. En dus zie ik jullie daar wel. Oké, mensen. We zijn vlakbij het restaurant. We rijden er nu recht op af. Mooi het hoekje. En hier moet hij zijn als het goed is. Stop in that parking lot. Those men in black. That's them. Oh. Oké. Wordt wel echt boos. Hij loopt er kaart op af. Wat gebeurt er? What the? You have a message from Mr. Salieri. What the hell's going on? Oh no. Well, that certainly changed the situation, gentlemen. Kill that clown. Jemig. Oké, dan gaan we naar Lose the Tail. Gauw, stap in. Nice. Oh shit, we stappen ook in de auto. Ga achteruit. Fast. Fast. Come on. En hoppa, we draaien. Nice. Oké, ik pak ook even mijn wapen. Mijn Colt. Kom op. Juist. Oh, hey. Even rustig, hè. Niet onschuldige mensen erop maken. Dat deed ik trouwens ook, maar ja. Gauw. We moeten naar Celia uitbouwen, denk ik, of niet. In ieder geval, ik rij me gewoon in de richting. Ik denk het wel. Alleen, we moeten hun eerst kwijtraken. En dat doe ik zo. Ik schiet even uit te draaien. Iets. Kan wel even, ja. Op de band. Van mij raakte ik een band of niet? Shit, een Tommy gun. Dat is kut. Heel kut. Jan. Kom op die band. Ik moet op die band. Of de bestuurder. Kan ook. Ik moet ook. Kan ook de bestuurder. Kom op, versta. Come on. Gewoon even reloaden. Nee. Ja, perfect. Oh nee, oh fuck, dat is dan wel weer kut. Kom op, nu. Ik heb nog maar 4 kogels in mijn wapen. Van mij stappen ze. Van mij hebben ze oude pech. En dat hoop ik. Want ik denk dat ik ze nu wel bijna kwijt ben, ik weet het niet. Hoppa. Ik heb even mijn weapon gehide. Want straks ziet de politie het ergens ofzo. Ik heb ook nog die klootzak achter me. En return to the Salieri. Nice. Oh fuck. Eens kijken. Ja. Ik zie jullie wel bij de Salieri bar, want het is nog wel een eindje rijden. Dus ja, tot bij de Salieri bar. Oké, mensen, we zijn vlak bij de Salieri bar en onze auto. Het ziet er niet uit. Alle ruiten zijn eruit, kan ik zo niet zien. Of ja wel, kijk hier zo, alle ruiten. Alleen de vooruit valt me niet. Wel, ik weet niet. In ieder geval, het is allemaal niks meer. En allemaal kogelgaten zo erin. Maar ja, wij hadden het ervoor over. Wat hebben we al gedaan? Ja, we hebben een paar van die mensen van Morel gedood, meer ook niet. Dus dat roei ik langzaam uit. Maar er komen ook meer, steeds meer mensen zich dat joinen, denk ik. Bij die groep van Morello. Ik weet het niet. In ieder geval, we hebben het zelf overleefd. En hoe gaat het met u? Niks. Oké, we gaan naar binnen. Hoppa! Oké, wat zegt de Don hier tegen of hierover of wat je maar wilt. Oké, later. After so many foul-ups, Salieri gave the job to other people. Ach, kut. I only went with them as kind of an insurance policy. Just sit here and watch, so you don't screw up again. Flikker op, man. Oké, we proberen weer die gast te killen. Hop. Oké. Wow, wie is dat? Oké. What's going happening? Wat gebeurt er? Ik denk dat deze gast gaat falen, ik weet het niet. Amateur. Fuck jou.
Ik ben professioneel. En nu? Ik wacht, ik kijk toe. Ik kijk wat er gebeurt. Wat nu? Oh, ze gaan iets met die trein denk doen, of niet? Ah. Oh ja, want hier, deze gast die hoort ook bij ons. En die heeft deze gat opgesloten. En nu gewoon, ik weet niet. Ik denk dat hij er zo langs komt rijden. En dat hij dan die spoorwegen dicht doet, zodat de trein tegenaan... Ja. Ja jongen, er gaat echt iets gebeuren. Lol. Oké, ja. Let op. Ze komen ertussen. Wat doen hè? Oh, ze bukken denk ik. Ik weet niet. Ja, hier zit hij van me in. Oké. Ja, oh, nu rijden hun er tegenaan, of niet? Hier, dit is hem van me. Ja, van me is dit die morele gast. Oké, Tommy, kijk toe. Wat een spanning, wat een sensatie. Wat gaat er gebeuren? Oh, de trein. Hij begint. Oké. Doe maar treintje. Hoppa. Daar ga je dan. Rol. Oké, okay, nou, doe maar. Rijd eraan. Nu. Kom op, kom op, kom op. Jan. Nu. Kom op. Nou. Oh, wat is die trein? Nu, kom op. Hij heeft er veel te hard. We moeten hem nu ervoor duwen. Come on. Faster. When will the barriers close? Oh fuck. Ja. Yeah. Go! Oh ja, dat dacht ik al. Jee. Real damn professional. Ik wist het. Ik wist dat ze zouden falen. Nou, Ker Sergio Morello. Die gasten zijn ook dood. En ze scholden mij uit, dat vind ik niet leuk, dus dat maakt ook niet veel uit. Maar we zijn wel mannen kwijt, dus dat is dan wel wat kut. Oh, aan de kant mevrouw. Ja, goed zo. Jan. De map staat hier gelukkig wel, want anders moet ik heel veel zoeken. En deze teamsong herken ik dan wel in het begin, toen ik op de vlucht was. En de job van Salieri aannam. Dus die klinkt nog wel bekend in de oren. In ieder geval, kom op auto, je kunt het wel. Come on, faster car. You can do it. Kom op, kom op. Ah, fuck die politie. Ja. Kom op. Ja, oh, hij kan altijd tegenaan. Een crash. Een crash. Hier is, ja. Wat doet hij, wat doet hij? Nee. Nee, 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 nee. Ja, perfect. Nu gas. Kom op, oh, hun auto is veel sneller. Oh no, shit. Scheiße. Kom op, ik kan ook toeteren. Miep, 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 miep. Oh nee, wat doen al die auto's? Fuck jou. Iedereen is gek geworden. Bijna. Oh shit, we rijden nu zo hard. Als iemand van ons crasht, dan krijgt hij dodelijke slag zoals hij. Ja, oh, hij vliegt daar. Hier. Oh nee, shit, shit, shit. Oh nee, oh nee. Oh, sorry meneer. Oh shit. Ik had hem bijna. Kom op. Oh, nee, ga je... Nee, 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 nee. Ah! Shit, kom op. Kom op, auto. Geef gas. Nu niet gaan slopen, niet in slow gaan. Kom op. Oh, nee, kom op. Oké, okay, rijdt alweer 75. Oh, shit. Oh, nee, fuck die politie. Kom op, verse, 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 verse. Ah! Kom, nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Wat een sensatie. Kom op. Verder moet ik ze achtervolgen. Stappen ze ook ergens of niet? Kom op. Ik moest wel vaker mensen achtervolgen en die kregen auto pech. Op kracht deze, deze het ook. Ja. Nee, nee. Op. Oh, zo. Ja. Nee. Kom op, kom op. Wat doet u?
Wat doet die fucking flikker? Oh nee. Ik raak de macht over het stuur kwijt. Oh, kom op. Politie knalt tegen me aan. Doe het. Hoppa. Yes, bedankt. Nu ga ik wat sneller. Oké, ze zijn hier links gegaan. Mooie Franse muziek op de achtergrond, maar dat is niet echt bijpasselijk. Kan beter iets anders zijn. Kom op. Shit. Twee politie achter me aan. Fuck, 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 fuck. Raak ik die ook kwijt. Oh, hij rijdt. Wat gebeurt er? You lucky bastard. Nou, ik heb echt geen lucky. Hij heeft lucky, ja. Oké, part of lost heaven. Zijn ze hierheen gereden of zo? Wat doen ze? Ja, gauw. Hey, what are you staring at? Kill that bastard tailing me. What the fuck? Ja. Oh shit. Oh fuck. Shit. Nou, moet ik weer mensen gaan doden? Okay, come on out, you bastard. Doe, nice. Wat een schoten. Dat is voor de volgende keer, mensen. Want dit was wel genoeg voor deze keer. Abonneer als je het niet gedaan hebt. Like deze video. En dan gaan we de volgende keer misschien Sergio Morello killen. Of misschien ook niet. Ik weet het niet. Hopelijk wel. Dus tot de volgende keer. Later.